Boa tarde, familiares e amistades. Agora que também é o momento, quando nós tomamos a pedir silêncio, por favor. Boa tarde, silêncio dentro da sala, por favor. Me pedir silêncio, por favor. Agora que tem o momento, quando nós tomamos a despedida de senhora Mireia Zaraga Laclay. Prometo nos vai uma despedida, me pedi para adiante, persona que vai ter uma palavra. Me pedi silêncio, lá que nós damos respeito de momento aqui durante a despedida. Altrove, tocamos tarefa duro e difícil, roupa difícil. Por favor, silêncio. Láganos num silêncio momento. Please, láganos num respeito momento aqui na foral parte família durante a despedida. Altrove, tocamos tarefa duro e tarefa hobby difícil. Apenas 2 lunas e 1 semana. 9 semanas passadas, nos despedimos e nós... We kunnen niks horen. Apenas 2 lunas e 1 semana passada, nos despedimos de nossos friends forever e Jet Chatter, nossa amiga romana Liango Jong, na Corsó. Mireia, nós não acostumamos com a ideia que nada não tem mais, para abandona-nos com surpresa, maneira boa raça, na postal, sem antecipação, sem molestar ninguém e largar gente de show. Ainda nós temos ambiente de não portar, ou como porta possível, ter na final a queda com uniqueness. Em todo caso, o desejo vou cumprir. Para bailar a nosso tempo sonho, dormir banda e som com mais estima de vida, o esposo Luís. E nós queda com uma maleta, não, baú e recuerdo de que se você ou não, te põe sorriso grande e riba boca. Nós queda com gana de boa receita na maneira famosa capucena. Pior, nós queda com baixi enorme, com tristeza imensamente grande. Nós, junto com a viva bom, a desfrutar de amistade e hobby aventura. De Clube Caribe, para Corsó, caminho da água, Cujinta, de passa praticamente cerca de todo o weekend, de Camperna, Balacho, depois Palmas, a Oiculcos, Turaya na Casa del Mar, na Pontón Hills e Casa Bella, e muito mais para mencionar. Nós permitimos outro e virabiel junto, para nós seguir desfrutar, pero o destino e nosso Criador a decidir outro. E não que nem corda com quieto nos get together e happy hour na rota. Ni bloemetjes gordijn, ni borrangera nang, ni bolero nang lá, eu sou na minhas costas. Friends Forever, Astrid, Jody, Ginny, Ami, Tamanda, Bisa, regalo nang, ni mais precioso de nossa vida, estava de tin abo Mireia como amiga. Nós estimamos e hanha por falta acaba. Esta gana nos tem que estar junto, maneira nada não passa. Boa vrolijkheid, boa gezelligheid, nos carnaval junto, canasta, family mindedness, amor grande para bestia, uma amiga puro e honesto. Para sempre vou te dirar e marrar no nosso coração. Bolo aslopi falta. Bo sobrino ng Sindolo, Jody, Gabi, Isha, Joya, Nina e Alina Tabisa. Danke pasinha-nos cubida mestre celebrar todo dia. Nos sigue desfrutar de las parandas de bom nome dia. Danke pastima-nos maneira com nosso divo. Gabi quer para você com the best second mom a girl could ask for. Sigue com pensamento de famoso Lídia e Corinto. Culpa por estroba-nos de bem e bem segundo nos desejar.
pero alma no conoce ni frontera ni distancia. Tanto nos estimado jamás olvido lo canta gloria. Nuestro cubo y bota cercanos. Mita seguro que después cubo a fly very high, rondona pa hopi angal y más hopi luz, por reencuentro con los amigas Gladys, Jackie y Lian Rota Special, brasa nampanos, canasta por comisar en Shell. Un día, Friends Forever y Chachatos lo junto a trove. Luis, Boy y Selina, familia, amigo, colega de trabajo, forza de despedida aquí. Sosegana paz y until we meet again. Me te pido para adelante, otra persona que te va a dar una palabra, por favor, pasa adelante. Y otra persona que te va a dar una palabra. Buenas tardes. No sé si son tan buenas las tardes, pero es la tradición decir buenas tardes. Soy profesora de lenguas y estoy acostumbrada a mandar tareas. Pero a mí me ha tocado esta tarea difícil de decirle adiós a una gran amiga. Es muy fuerte para un amigo despedirse de otro. Porque Mireya no era solamente una amiga, era una hermana, una buena trabajadora, una persona muy responsable, colaboradora, simpática, cariñosa y muchas otras virtudes. Apenas hace unos días estuvimos en su casa celebrando su cumpleaños, conversando, disfrutando, cantando y claro, un traguito. De repente, en la madrugada, me llama y me dicen, Sergia, Mireya a Bailaganos. ¿Qué fue? Yo dije, ¿hablé? ¿Qué? ¿Qué pasó? ¿Cómo fue? ¿Cómo se queda una persona? ¿Cómo reacciona una persona cuando le dicen que se ha muerto una gran amiga? Es muy fuerte. Pero no queda otra cosa sino aceptar la voluntad de nuestro Señor. Por suerte, Mireya, te fuiste sin sufrir. Fue de repente, fue muy rápido. Nosotros, los que estamos acá, nos quedamos entristecidos porque vamos a extrañar a Mireya, sin duda, vamos a extrañar a Mireya. Pero no deberíamos estar tan tristes. Porque donde quiera que Mireya esté en este momento, yo sé que Mireya está mejor, está tranquila y está feliz. Yo espero de todo corazón que Luis pueda encontrar el consuelo en este momento. De igual manera, espero que la familia Laclé y todas las amistades de Mireya que estamos aquí presentes podamos conseguir la paz que necesitamos para tolerar este momento tan difícil. Luis no está aquí para vos. Mucha fuerza. E outra pessoa que estive ouvindo uma palavra por passar adiante, prometo o senhor esposo a uma oportunidade. Tem outra pessoa que pede para dar uma palavra. Se está escutando, por favor, vem adiante. Então, tem outra pessoa a pedir para dar uma palavra, por vir adiante.
vontade. Mas será que para o subir minha toda vai ver uma palavra, pero de verdade que Mireia Lacley é uma pessoa muito importante para nossa vida. Aqui na mitad com Miyuna, mama de Miyu, e mi mensaje dice que Mireia Lacley cambia nossa vida e ela toca cada de Miyuna. Com que não é que Oma, pero estava é Oma que estava aí na e estava sempre conosco. Meu Oliver, de chiquito, sempre ela vai ter uma comunidade com Mireia e na tata estime obviamente. E esta roupa que eu disse, de tempo que nós passa com Mireia, com Mireia trata de nossa vida e que ela faz cambio na nossa vida. Minha mama de viaja, ela corre bem regulando, disfruta aqui na água, para você saber com Mireia, ela está contente de estar aqui. Nossa roupa a roupa duele, com Mireia vai, a mim personalmente também. Tempo que conhecer Mireia está difícil, roupa é passar. Pero mas sim é conhecer Mireia e com o valor humano que tem de ela. E se eu vou provar que toda a gente que também ave aqui, toda a gente que contacta a mim, me trata tudo nós e toda a gente que estima Mireia, vou provar que tu ela compartilha com toda a gente amistade, felicidade e uma vida muito contente. Me dá me dice danke para Mireia, que ela faz tudo isso. ¿Tiene una persona más? ¿Alguna persona más? Me te llama para adelante Luis Zaraga, por favor. Ok, gracias Dan. Kiko mi por visado, tú aquí presente nos da el carácter, la alegría, la simpatía de Mireia estaba tan joven y grande, la satisfacción de nosotros. Me quiero agradecer a vosotros la asistencia en el momento de despedida de Mireia. Alegría que nos por sentir en todo momento está una tristeza grande, pero importante es que el Abay está en el seno del Señor y nos está agradeciendo a vosotros tour de presencia, más allá de corazón, más allá de Agora que vai chegar o momento para nós tomar despedida de senhora Maria Mireia Zaraga Lacley. Me vai pedir para adelante seu colega de trabalho, por favor, passa adelante para tomar despedida. Seu colega, ex-colega de trabalho, por favor, passa adelante para tomar despedida. Colega e ex-colega, por favor, passa adelante para tomar despedida.
Amistades na vizinha e conhecer, por favor, passa adiante para tu mais despedida. Amiga, amigo na vizinha e conhecer, por favor, passa adiante para tu mais despedida.
Me pedir silêncio, por favor, durante a despedida. Silêncio, háganos una respeto durante a despedida, por favor. Prima e primo não, por favor, passa adiante para uma despedida. Prima e primo não. Prima e primo não, por favor, passa adiante para uma despedida.
Rumán, por favor, y su señora y familiares. Y Rumán Homer, Boy y su señora. ¿Tiene algún familiares que no abordo mencionar que te deseñar para tomar despedida? Por favor, pasa adelante para tomar despedida. Prometo ayuda y su señor esposo haya oportunidad. Me te repetí, si tiene algún familiares o amistades que no haya oportunidad de tomar despedida, por favor, pasa adelante para tomar despedida. E outros familiares na casa de irmã que a falecer cama ou familiares, por favor, passa adiante para tomar despedida. Familieleden eigenlijk hebben geen afscheid genomen. Alsjeblieft naar voren komen om afscheid te nemen. Familieleden, alsjeblieft naar voren komen om afscheid te nemen. Sua e cunhana, se tem sua ou cunhana, também em sala, para tomar despedida, por favor, passa adelante. Sua e cunhana, por favor. Su señor esposo, Luis Zárraga, por favor. Houve força na familiares, colega, ex-colega, amistades, família, com Maria Mireia Zárraga Lacley, sossegada na paz.
Als ik uw aandacht mag. En de wereld werd stil. Vanwege het verdriet. En de wereld werd stil vanwege het verdriet, vanwege het verlies van Maria, Mireia, Zaraga, Laclée. En als ik om me heen kijk, dan zie ik hoeveel verdriet de mensen hebben. En ik wil u even vragen om uit respect voor Mireia stil te worden. Dank u wel. Onverwachts, geheel onverwachts, is uit ons midden weggenomen Mireia Laclée. Onze vrouw, ons familielid, onze vriendin, degene die we kenden. En het doet zeer. En voor dat willen we onze hoofden buigen en God zoeken voor troost. Laten we bidden. Trouwe God, u die alles weet, alles kent en die ons kent. We komen bij u. Ons hart is geschokt. We zijn verdrietig, gebroken, teleurgesteld. En we bidden, Heere God, dat u ons wilt troosten. Of u ons wilt troosten in ons verdriet. Wil steunen in onze zwakte. En of u ons wilt dragen in het verlies. Help ons, Heer. Want tranen branden in onze ogen. En onze tong verkleeft aan ons gehemelte. En ons hart beeft. Maar u, Heere, u heeft woorden van eeuwig leven. U bent de trooster in deze nood. Tot u komen we. Om Jezus wil. Amen. Namens de familie mag ik u hartelijk bedanken dat u hier aanwezig bent in zo'n grote getale. Dat u hier bent om mee te rouwen, mee te lijden, mee te herdenken, om steun te betuigen. Wie kent Mireia niet? In alle eerlijkheid, van de week was ik in het ziekenhuis en iemand zei, ik zei, hoe gaat het? Iemand zei, niet goed, een vriendin is plotseling gestorven. Mireia. Toen wist ik nog niet dat het deze Mireia was. Het heeft mijn hart geraakt. Want Mireia was een vrolijke, behulpzame, een vriendelijke, een positieve vrouw die bij velen zeer geliefd was. En opeens moeten we er missen. We hebben allemaal onze connectie, onze verbinding met haar. Ze stond midden in het leven. Nog niet zo lang geleden hadden we contact over het verlies van een van haar vriendinnen, Liana Bourgeon. Ze wilde van alles organiseren, van alles regelen. Het had haar hart gebroken. En nu zijn we hier om haar te begraven.
Ik wil graag met u lezen uit de Bijbel. De woorden van de Heer Jezus uit Johannes 3. En zoals Mozes de slang in de woestijn verhoogd heeft, zo moet de Zoon des Mensen verhoogd worden. Opdat een ieder die in hem gelooft, niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. Want zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren Zoon gegeven heeft, opdat een ieder die in hem gelooft, niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. Want God heeft zijn Zoon niet in de wereld gezonden, opdat hij de wereld zou veroordelen, maar opdat de wereld door hem behouden zou worden. Wie in hem gelooft, wordt niet veroordeeld. Maar wie niet gelooft, is al veroordeeld. Omdat hij niet geloof heeft in de naam van de enige geboren Zoon van God. En dit is het oordeel, dat het licht in de wereld gekomen is. En de mensen hebben de duisternis lief gehad, meer dan het licht. Want hun werken waren slecht. Want een ieder die kwaad doet, haat het licht en komt niet tot het licht, opdat zijn werken niet ontmaskerd worden. Maar wie de waarheid doet, die komt tot het licht. Opdat van zijn werken openbaar wordt dat ze in God gedaan zijn. Gisteren was u nog jong. En als u vandaag kijkt, dan bent u oud geworden. Niet allemaal, dat u geen tomaten begint te gooien, maar u begrijpt wat ik bedoel. Als je jong bent, dan ligt de wereld aan je voeten, dan heb je alles te overwinnen. Maar er is iets gebeurd, alsof er een slaap over je gevallen is. En je bent wakker geworden. En de wereld is aan je voorbij gegaan en je bent oud geworden. De tijd vliegt, zeggen we wel eens, nietwaar? Gisteren was u jong. En vandaag bent u oud geworden. Ik zie een hoop verdriet. Een hoop pijn. Want een vriendin, een partner, een schat is van ons afgenomen. Onverwachts. Meestal denken we dat we, wanneer we oud worden, dat we een ziekbed krijgen. En dan heb je tijd om alle zaken te regelen en om afscheid te nemen van diegenen die je dierbaar zijn en diegenen die je lief hebt. Dat je alles kunt regelen, alles kunt organiseren, zodat uiteindelijk alles volgens plan verloopt. Maar ik heb nieuws voor u. In deze wereld hebben we vrij weinig in handen. Oh ja, zeker, we kunnen bepalen welk werk we gaan doen. Wat voor salaris we gaan verdienen. Wie onze vrienden zijn. Met wie we door het leven gaan. Al die dingen kunnen we in een zekere mate kiezen. Maar heel veel dingen gaan buiten onze controle om. Degenen die de verkiezingen in Amerika hebben gezien weten dat. En degenen die de verkiezingen op Aruba zullen volgen, die weten het ook. Je hebt geen controle over alles om je heen. Eigenlijk is de conclusie in ons leven dat we heel veel dingen uit handen moeten geven. Maar ja, aan wie geef je ze? Wie vertrouw je ze toe? Waar stel je je vertrouwen op? Je geloof. Want geloof en vertrouwen zijn eigenlijk dezelfde woorden, wist u dat? Geloven betekent dat u het vertrouwen heeft. En ieder van u die hier zit, heeft bewezen geloof te hebben.
Want u bent gaan zitten op de stoel waarop u zit, in het vertrouwen dat die stoel niet zou doorzakken. Toch? Ik heb niemand zo zien gaan zitten. Nee, u bent gaan zitten. U rust op uw stoel. En op diezelfde manier kunnen we rusten, vertrouwen, geloven in de Heer Jezus. En daarover spreekt dat tekstgedeelte wat we gelezen hebben. God heeft zijn zoon naar deze wereld gestuurd. Waarom? Was hij zijn zoon zat? Nee, natuurlijk niet. Er is niets in het universum waar God zoveel van houdt als van zijn eigen zoon. Zijn geliefde. Zijn, zo zegt de Bijbel het, troetelkind. En toch, hij heeft zijn zoon gegeven aan deze wereld. Veel mensen vandaag aan de dag hebben een probleem met God. Ze geven God de schuld van alles wat ze niet begrijpen en van wat anders gegaan is dan zij hadden gewild. God is de boosdoener. We zeggen het op Aruba nog niet zo snel, maar in Nederland lopen we iets voor, een jaar of 30, en daar zeggen we dat wel. God is slecht. God is zo'n oude man met een hele lange puntige baard op een troon met een speer die hij af en toe omlaag gooit om iemand te oordelen. Wat een dwaasheid. Want als de Bijbel over God spreekt, spreekt hij over een God van liefde. Zo lief, zegt de Bijbel. Zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn zoon naar deze wereld heeft gestuurd, opdat een ieder die op hem vertrouwt, niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. Ik denk dat het een jaar geleden is dat ik ongeveer, misschien 1,5 jaar geleden, dat ik ook hier was. Mireille had me gevraagd een begrafenis te doen. Ik ken Mireille van mijn eerste kerkdienst op Aruba. Zij was als een van de weinige protestanten uit Oranjestad gekomen in mijn kerk. Eerlijk is eerlijk, met wantrouwen. Haar was verteld dat ik niet deugde, dat ik slecht was en noem maar op. Ze moest me niet. Ze kwam om te controleren, eerlijk is eerlijk. Ze hield graag een vinger in de pap. Er waren er meer. Leanne Beaujon. Volgens mij was u er ook. Er waren er meer. Maar pas op de dag dat ze me vroeg voor de begrafenis hier, toen zei ze: u bent zo anders dan me verteld is. Ik zat in haar tuin. Haar man, die werd aan het werk gezet, zo eerlijk was het. En ze gaf me een brassa, een knuffel. En ze zei: u bent zoveel beter dan ik had gedacht. Nou, dat is een compliment toch? Mireille had een groot hart. Ze had een groot hart. Ze had altijd wel ruimte. Altijd wel liefde. Altijd plek om iemand te helpen. Ze was altijd degene die er de gang in maakte. Zo lief heeft God de wereld gehad dat hij zijn zoon naar deze wereld stuurde voor Mireille. En Mireille en ik hebben gesproken over geloof. Eerlijk is eerlijk. Ik heb ook een beetje moeten bijstellen wat mijn beeld was van de mensen van de kerk in Oranjestad. Ik dacht dat er alleen maar gemene mensen zaten. Slechterikken. Maar toen ontmoette ik Mireille en weet u wat bleek? We geloofden in dezelfde God.
Soms kan één ontmoeting de wereld veranderen. Of het nou met een protestant van Oranjestad of Piedra Plat is, of met een katholiek, of met een, noem het maar. Als je luistert, als je spreekt, als je je hart openstelt, kun je dichter tot elkaar komen. Veel mensen vandaag aan de dag, in alle eerlijkheid, veel mensen vandaag aan de dag hebben hun hart dichtgemaakt. Naar elkaar, maar veel belangrijker nog naar God. God heeft afgedaan. God is koud, kil, hard. Maar de tekst die we gelezen hebben zegt dit. Zo lief heeft God de wereld gehad. Zo lief heeft God Mireille gehad. Zo lief heeft God Liane gehad. Zo lief heeft God Peter gehad. Zo lief heeft God, vul uw naam maar in. Zo lief heeft hij jou. Dat hij een prijs betaald heeft. Hij heeft zijn zoon gegeven. Voor u. Voor jou. Voor mij. En ja, die zoon werd geofferd. Aan het kruis gehangen, u kent het wel. Aan het kruis gehangen. Voor onze slechte dingen, voor onze zonde, zoals de Bijbel ze noemt. Al die dingen die we doen, waarvoor we niet bedoeld zijn. Veel mensen denken dat God gekomen is om ons te oordelen. Om ons weg te zetten als iets slechts, als kwaad, als negatief. Zie je wel, je komt tekort. Zie je wel, je hebt gelogen. Zie je wel, je bent slecht geweest. En dat is zo mooi als je alleen maar naar het leven van de Heer Jezus kijkt. De Heer Jezus was die man die op het heetst van de dag bij een bron ging zitten. Wachtend op een vrouw. Niet voor zichzelf, voor die vrouw. Het was een vrouw die al 5 keer een relatie had gehad en was gestopt. In het dorp werd ze gezien als een slechte vrouw. Zullen we het zo maar even houden vanmiddag? En nou woonden ze samen met nog een, dat was niet eens haar man. Het dorp sprak slecht van haar, moest haar niet, maar Jezus zat daar. Niet om te oordelen, maar om zijn liefde te schenken. En wat dacht u van die mannen die melaats waren en besmettelijke ziekte hadden? Laten we maar zeggen corona. En wat deed Jezus? Hij brasseerde ze. Hij omarmde ze. Hij liet ze niet alleen sterven, maar hij was bij ze en hij genas ze. En die mensen die honger hadden, die gaf hij eten. Hij zorgde voor hen. En op het laatst van zijn leven, aan het kruis, terwijl hij vocht voor zijn leven. Toen was er een man aan het kruis, een misdadiger, een crimineel, een moordenaar. Eentje die in de Kia thuis hoort. En die zei, Heer, wilt u aan mij denken? Als u straks in het paradijs komt. En Jezus zei niet, joh, weet je hebt slecht gedaan. Je hebt straf verdiend. Succes, we zien elkaar daarna wel. Nee, hij zei, heden zul je met mij in het paradijs zijn. Jezus wordt steeds neergezet als de vriend van zondaars, van slechte mensen. Mag ik u een vraag stellen vanmiddag? Ja, ik weet dat u bent gekomen voor de begrafenis hoor, maar het komt allemaal wel rond straks. Zou u zichzelf een goed mens noemen of een slecht mens? Eerlijke vraag, hè? Ik heb het ook gesteld aan Mireille, 1,5 jaar geleden. Domi zegt dat niet. Ik ben niet goed, ik doe wel mijn best, maar ik ben niet goed. En ze was eigenlijk een beetje beschaamd.
En weet u wat ik toen zei? Gelukkig maar. Gelukkig. Gelukkig maar. Want Jezus is nooit gekomen voor goede mensen. Hij is gekomen voor de slechte. Voor de mislukking. Voor diegene die tekort schiet. Hij is gekomen voor de gebrokenen van hart. Om die te verbinden. En te helpen. En ik zie hier vandaag mensen gebroken van hart. Wel, vandaag is uw dag. Jezus kan uw hart verbinden. Jezus is niet gekomen in deze wereld om te oordelen, maar om te zoeken en te redden. Dat is de hoop die we vandaag hebben, want Mireille vond zichzelf niet goed. Maar God vond haar goed. God was tevreden. God heeft haar geaccepteerd. Waarom dan, hè? Omdat ze haar geloof heeft gesteld op Jezus. Ze vertrouwde op hem. Ze wist niet alles. Ze had lang niet alle antwoorden. Ze deed lang niet alles goed. En ik heb nieuws voor u. Ik ook niet. En u ook niet. In die zin zijn we allemaal hetzelfde. Maar als we ons vertrouwen stellen op hem, dan geeft hij ons rust, vrede en zekerheid. Zekerheid omdat hij zegt, wie in mij gelooft, gaat niet verloren, maar zal leven. Nou zegt u, dat is misgegaan. Kijk maar, we zijn hier in de Olive Tree. Zelfs als men een lichaam aflegt, blijft je ziel leven. Dat wat je ziet, zegt de Bijbel, is, met een moeilijk woord, vergankelijk, vergaanbaar. Maar wat je niet ziet, is eeuwig. Werk niet, zegt de Bijbel, om dat wat je ziet, maar werk om wat je niet ziet. Nou, dat snappen we niet, hè? Uw leven houdt niet op hier en nu, vandaag. Het houdt niet op bij het graf. Het houdt niet op bij de dood. Het gaat door. En dan moet u zekerheid hebben. En die zekerheid kunt u niet vinden in de verzekeringsmaatschappijen op Aruba. 11 keer is er ingebroken in mijn huis, in de schuur, in de kerk, in de pastorie, in de consistorie. 11 keer. Ik had een verzekering, ik belde de verzekering op. Ik wil niets kwaad spreken over de verzekering hoor. En die zei, nee ja, maar u krijgt niks uitgekeerd, want uw schuur zat niet aan het huis vast. U moet wel de kleine lettertjes lezen. Verzekeringen stellen je vaak teleur. Maar de Bijbel heeft geen kleine lettertjes. Geloof is geen contract, maar het is een verbond, het is een verbinding, een covenant. Het spreekt van vertrouwen. Mag ik nog een eerlijke vraag aan u stellen? Bent u bang voor de dood? Kijk, we zijn hier vanmiddag voor Mireille en voor de familie. Maar bent u bang voor de dood? Als het nou over u gaat, bent u bang? Ik heb nieuws voor u. Elk mens, ieder die hier zit, binnen 100 jaar is ieder van ons dood. Het is niet heel positief, maar het is wel waar. En u hoeft niet bang te zijn voor de dood als u uw vertrouwen stelt op de Heer Jezus. Mireille weet dat. Ze was geen fanatieke kerkganger. Zeker de laatste tijd niet. Ze was geen, hoe moet je het zeggen, devote vrouw die de hele dag met haar handen gevouwen liep. Ze genoot van het leven. Ze leefde haar leven. Maar ze geloofde wel.
Ze vertrouwde wel. En dat is de enige sleutel voor de hemel. Nou, voordat u denkt dat u uw hele leven lang in kerkje protestant moet zitten bij mij, het valt mee hoor. Als u maar gaat zitten bij de voeten van de Heer Jezus. Als u Hem maar leert kennen, Hem leert vertrouwen, dan zal Hij uw paden recht maken, uw angst wegnemen, vrede in uw hart storten en u veilig in de schoot van God de Vader brengen. Mireille, rust nu. Ze kan niet naar ons toe komen, zegt de Bijbel. Maar we komen wel naar haar toe, op de juiste tijd. Zorg dat u er klaar voor bent. Zorg dat u het in orde heeft gemaakt met de Heere God. Met de Heer Jezus. En als u nou ooit bang bent, hou dan vast aan deze simpele woorden. Opdat ieder die in Hem gelooft, niet verloren gaat, maar eeuwig leven hebben. Amen. Op dit moment willen we de kist sluiten. Dat is een eerbiedig en een respectvol moment. Daarna zullen we God danken en vragen om kracht. Laten we stil worden. Mita pide encarecidamente auto de parada lá de garagem. 7737, por favor, promovele. Por sobre a lei 430 que do flutuadem, por favor. 7737. Sorrindo do coração número auto, toquitele, por favor. Laten we God zoeken. Vader in de hemel, we komen bij U om troost, om hulp en om kracht. En we danken U voor Mireille, een zeer innemende, relativerende en sterk sociaal gerichte vrouw. Altijd klaar om iemand te helpen. En met die pretoogjes, Heer, had ze en een zeer aanstekelijke glimlach, heeft ze veel mensen plezier en blijdschap geschonken. Neven, nichten, collega's op het werk, vrienden, kennissen. We hebben altijd kunnen genieten van haar aanwezigheid. Ze was dol op de kleinkinderen, op de stiefkinderen en dienstkinderen. Maar wat heeft ze veel tegenslagen gehad in haar leven. We zijn dankbaar dat ze nooit de moed verloren heeft. Vader, we danken U. We danken U dat U zo barmhartig voor haar bent. Dat U uw zegen geeft. En we bidden dat de dood van Mireille op een of andere manier, ondanks het verdriet en het lijden,
tot zegen mag strekken voor ons geestelijk leven. Troost hen, Heere, die als straks iedereen weg is, achterblijven met een lege plaats. Het leven gaat door, maar op een andere manier. Wilt u dan uw kracht en uw troost en uw nabijheid geven om Jezus wil. Dank u voor alles wat Mireille in ons leven betekend heeft. Amen. Anche da tua persona, può accompagnare familiares, amistades nel tour, può accompagnare i casada, Roman, outros familiares na hopi força na família, amistades nel tour, comereia sossegada paz. Nós não toma contato, rua casada, oferta uma homer, ora, pastora agora aqui também está seguir para cremação. Hopi força a tua familiares, amistades e um felicitário e bom hora em caminho.